Het is de genadeklap voor het zelf uitgeroepen kalifaat van IS. De terreurgroep verliest vandaag haar hoofdstad. Raqqa. Jarenlang was het het centrum van de gruwelijkheden van IS. Maar openbare executies plaatsvonden op straat. Martelingen. Vandaag zijn de laatste IS-strijders verdreven uit Raqqa. En daarmee is de val van het laatste IS-bolwerk een feit. Er zijn er nog een paar plekken in de woestijn waar IS-terroristen nog zitten. Maar Raqqa is bevrijd van IS. Raqqa vanochtend. Strijders van de Syrische Democratische Strijdkrachten vechten om de laatste paar plekken in de stad. IS zit dan nog in het voetbalstadion, dat als gevangenis fungeerde, het ziekenhuis, dat het hoofdkwartier van de terreurgroep was, en het gebiedje rondom de belangrijke Al-Naim-rotonde. En die rotonde kennen we van de meest gruwelijke executies en martelingen. Burgers in Raqqa noemden het plein uit de hel. En IS hield er ook militaire parades. Maar die tijden zijn voorbij. Het zijn nu de Syrische strijdkrachten die op het plein laten zien wat je met een tank kunt doen. De zwarte vlaggen hebben plaatsgemaakt voor gele en groene. Ook in het net bevrijde stadion. Er zijn hier geen IS-strijders meer. Maar er is nog veel te doen. Maar die mensen hebben eigenlijk niks om naar terug te keren. Na maandenlange gevechten en bombardementen staat er bijna geen huis meer overeind. Nou, we gaan naar onze correspondent Olaf Koens. Ja, Olaf, is dit nu echt het einde van het kalifaat? Ja, Merel, dat kun je wel zeggen. Eerder zijn natuurlijk grotere steden bevrijd. Hè? Denk bijvoorbeeld aan Mosul. Maar Raqqa was echt de hoofdstad van het kalifaat. Natuurlijk de plek die we kennen van al die gruwelijke video's. Maar ook de plek waar paspoorten werden uitgegeven, waar munten werden geslagen. Nou, dat is allemaal voorbij. Het grondgebied wat IS nog in handen heeft is echt enorm verkleind. Het gaat nu eigenlijk nog om een aantal dorpen en een lap woestijngrond. Ja, Olaf, het einde van het kalifaat dus, maar het gedachtegoed van IS is hiermee natuurlijk nog niet weg. Nee, zeker niet. Sterker nog, om je een voorbeeld te geven, al-Baghdadi, de leider van IS, die is nog altijd spoorloos. En onlangs kregen we van hem nog een soort audioboodschap, dus hij leeft waarschijnlijk nog wel. En het is ook natuurlijk niet zo dat al die strijders, die IS-strijders, dat die allemaal gedood of gevangen zijn. Veel daarvan lopen gewoon vrij rond. Wat je nu ziet is dat er een soort chaos ontstaat, hè, na zo'n bevrijding. En in dat soort chaotische overgangstijden loop je juist het risico dat er weer allerlei jihadistische groeperingen ontstaan. Dus kortom samengevat, het kalifaat zoals we dat kenden, dat is echt wel voorbij. Maar de dreiging, nu nog niet. Duidelijk. Olaf Koens, dankjewel.